Goedenavond, dit is Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is het weekend voor Kerstmis en het straatbeeld is natuurlijk steeds meer gevuld met zaken die daarmee te maken hebben. Zoals bijvoorbeeld een kerststal. In Middelburg hebben ze ervoor gekozen om een levende kerststal neer te zetten. Met figuranten en met levende dieren. Lief, hè? We organiseren dit al meer dan 10 jaar. Om de 2 jaar hebben we een echte levende kerststal. En we doen dat met de 3 centrumkerken van Middelburg. Een levende kerststal betekent ook levende dieren. We hebben even gesproken met de Partij voor de Dieren. Die zeggen ja, we vinden het geen halszaak hoor, maar moet dat nou? Ja, we vinden dat toch wel gezellig. En de dieren zijn heel relaxed. Ze worden goed verzorgd. We weten dat ze dit goed aankunnen. En ja, Jezus is erbij, dus het komt allemaal goed. Hè? Wat vind je van die dieren erbij? Gezellig. Even wachten, ik moet even wachten. Maar ik vind het wel een beetje eng. Want ik dacht dat hij in mijn vingers ging bijten. Er zouden mensen kunnen zijn die zeggen dat is toch niet meer van deze tijd. Doe dat gewoon met opgezette beest of zo. Dat klopt, die mensen zijn er. Dat is een mening van mensen. Maar wij zijn echt verantwoord bezig zoals wij denken dat het kan. De mensen die de dieren verzorgen, echt 2, 3 keer op een avond, ook in de momenten dat er niemand is, komen ze ervoor om ze te verzorgen en te zien dat het echt goed gaat met de dieren. En dat willen wij de mensen die komen kijken niet onthouden. Zegt een hele goede ezel. Patrick. En hij is 3 jaar oud. Bibliotheek en kenniscentrum ZB moet gaan bezuinigen. Ze krijgen de komende jaren waarschijnlijk 1 miljoen minder van de provincie. Het argument dat daarvoor wordt gegeven is dat in de rest van het land ook minder geld naar de bibliotheken gaat. De ZB laat weten dat dat niet klopt, maar verder willen ze nog niet reageren. Ze komen later met een uitgebreide reactie op de plannen van de provincie. De Tolense brug is sinds gisteravond 9 uur weer open voor het wegverkeer. De brug was lange tijd dicht vanwege werkzaamheden en dat zorgde voor veel irritatie bij ondernemers en inwoners van Tolen en bij de lokale politiek. De werkzaamheden zijn nog niet klaar. In maart zal de brug weer 2 weken helemaal dicht zijn. De politie heeft in Zeeland en Brabant dit jaar in totaal 1867 boetes uitgeschreven voor het gebruik van de telefoon achter het stuur. Tijdens 15 actiedagen werd onder meer vanuit een bus gecontroleerd. Naast de boete van €420 werden bestuurders ook aangesproken op hun gevaarlijke rijgedrag. Werknemers van Century Aluminum, dat in Vlissingen-Oost producten maakt voor de aluminiumindustrie, zijn blootgesteld aan kankerverwekkende stoffen. Omroep Zeeland en onderzoeksprogramma Zembla zijn samen de klachten van een anonieme oud-werknemer gaan onderzoeken. En aan Zembla geeft de huidige plantmanager van Century toe dat de werknemers gevaar hebben gelopen. Zijn werknemers dan al die jaren blootgesteld aan te veel kankerverwekkende stoffen? Ja, waarschijnlijk te veel. Ja, waarschijnlijk wel, denk ik. Dan heeft u als werkgever niet aan uw plicht voldaan. Nou ja, dat is de constatering van de arbeidsinspectie, dus daar kunnen we weinig gewoon tegen inbrengen natuurlijk. In de zogenoemde pastafabriek waar gewerkt wordt met stoffen zoals petroleumkooks en steenkool-teerpek, werd het personeel niet voldoende beschermd tegen die kankerverwekkende stoffen. We ontdekken dat er te hoge concentraties aan kankerverwekkende stoffen in de urinemonsters van medewerkers zijn aangetroffen. En dat dit de reden is voor de inspectie om in te grijpen. De eerste meldingen hierover kwamen binnen in 2018 over Century. Waarom duurt het zo lang voordat die fabriek is stilgelegd als ze al die tijd met kankerverwekkende stoffen hebben gewerkt? Omdat wij nu pas aanleiding hadden voordat er ernstig gevaar was voor personen. Ja. De pastafabriek is na een aantal dagen sluiting weer in gebruik genomen. Deze is van u? Ja, deze die zijn van mij. Allemaal? Deze 3 en dan zitten er daar nog een paar. In Capelle was het vandaag tijd voor de jaarlijkse kleindierenshow. 500 kleine dieren worden er beoordeeld. De oogringen en de snuit zijn redelijk goed. En tentoongesteld voor publiek, aan wie de kleindierenshow waarschijnlijk moeilijk voorbij gegaan kan zijn. Voldoende bordjes ook.
Ja, buiten zou het wel goed zichtbaar geweest zijn. Ja. Dat denk ik wel. Ik heb er vanmorgen nog expres een heel beetje bij gezet. Dus dat moet te zien zijn. Desondanks was er geen kip. Letterlijk, die mochten namelijk niet komen vanwege de vogelgriep. Dat is een hele grote tegenvaller, zeker omdat het een paar weken terug nog wel mocht. En omdat we dit jaar 100 jaar bestaan, had het heel leuk geweest dat we hier een groot feest hadden met de kippen en met de watervogels. Het feest werd dus alleen gevierd met de konijnen, cavia's en... duiven zitten daarin. Ze horen ook buiten. Vandaag zitten de kleine dieren dus even binnen voor het publiek. Voordeel daarvan? En nu gaat het ook niet regenen. Dus alle gelegenheid om binnen de onberispelijke schoonheid te tonen. Het is ook geen show om te zeggen van ze moeten een trucje doen of wat dan ook. Het is echt gewoon zich presenteren hoe ze zijn eigenlijk. Niels van de Putten heeft de 9e editie van de vestingcross in Hulst op zijn naam geschreven. Onder zware omstandigheden won de Belg vanmiddag de wereldbekerwedstrijden veldrijden. Van de Putten reed vanaf de eerste bocht vooraan en stond die leiding niet meer af. De vooraf getipte favorieten Toon Aerts en Michael van Toerenhout kwamen niet in het stuk voor. Zij gingen onderuit. Van Toerenhout zelfs 3 keer en eindigen allebei buiten de top 5. De Spanjaard Felipe Orts kwam dichtbij, maar redde het niet en werd tweede. Plek 3 was voor de Nederlander Pim Ronhaar. Bij de vrouwen die eerder op de dag reden was er een verrassende winnaar. De Luxemburgse Marie Schreider troefde de Nederlandse favorieten af. Ze won voor Lucinda Brandt en Puk Pietersen. Op de vestingcross in Hulst waren volgens de burgemeester zo'n 10.000 toeschouwers afgekomen. Het was vandaag bewolkt en we hadden af en toe te maken met regen en motregen bij een matige tot krachtige zuidwestenwind. Vanavond en vannacht hebben we enkele opklaringen, maar ook af en toe buien. Bij een matige tot vrij krachtige westenwind koelt het af naar 5 tot 7 graden. Het wordt morgen onstuimig. We hebben te maken met een harde wind uit het westen tot noordwesten. En we hebben regelmatig te maken met buien, ook af en toe zon. En de maximumtemperatuur ligt rond 7 graden. Het is eigenlijk ronduit guur met af en toe windstoten tot 75 km per uur. Maandag volgt ook met enkele buien. Het is dan 8 graden. En de dagen daarna is het bewolkt en grijs met een maximumtemperatuur rond 9 à 10 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Blijf lekker kijken, want straks ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.